Dit is al een inspirerende locatie voor zo'n kunstenaar, zo neem ik het anders als scheld. Oh, wauw, maar ze zijn shit. Misschien kun je kunststof kleuren of verfje of zo. Oh, wauw. Chits, vlogcamera, zaken, Hatse de poes. Goeiemorgen, een naaie daaie naaie vlag. Hi geities, ga je hem echt zin in eten? Dat dacht ik wel. We zien maar zijn wat lekkers, Jan. Ja jongens, wie ben je de beste? Wat nou? Zit wat in die mouw? Wat zit er in die mouw? Squidje. Kun je naar beneden gaan? Dan valt het wel uit. De hele jas uit? Kom. Kriebelt het wat? Ik klap je die hele jas uit. Nou, men viel het nou neer mee. Voor mij is het weer clear. Kunnen we door? Het gaat! Ja, zo. Nou, jongen. Nou, dat is weer een snelle actie, hè? Jongen. Ja, jongens. Van Joet, wat leuks op de planning. Ik zal together met Ildo naar Skelte. En Skelte is de illustrator van mijn boek. En ik ga wat schetsen maken. En together zullen we even zien van wat we nou correct en wat net. En waar en hoe. En ik maak even mijn meisje. Dus dat is wel heel leuk. En ik neem je natuurlijk ook mee. Ik heb dat proces ook even zien. Voor de rest van de middag hebben we zwemles met Ildo. En ik maak me even tarrieren op morgen, want morgen is een lied en ik zal daar een van de presentatoren wezen. Dus ik zal even mijn teksten erop nemen en uitprinten en uitknippen, dat ik dat alleen mooi op kaartjes, dan kan ik sassen wat. Dus dat is de planning een beetje. Ik zou zitten via net te abonneren en te liken en ik neem je mute. Bij mij. Haantje de voorste. Haantje de voorste. Hoeveel haast nou? Tel ze eens. 1, Ja? 2, 3. 3 stuks in je va. Eén van Famke en één van mij en één van Saaf, maar ook één van Jara en van Lo. Oeh, maar dan verder ziekje, hé. Daar lijkt nog een liedsen, daar heb ik yes. Maar die is weer. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Nou, als maar we een keer weg een ziekte, hè? Meer ben er nou net. Ja, we zullen eerst even een bakje koffie doen. En dan gaan we op naar Skelte. En dan ben ik heel benieuwd naar de schetsen van het boek. En hoe dat proces gaat. Neem ik je hem even in mij. In Marm. Wist je nog dat we toen een keer naar de pannenkoektrein was binnen? Ja. Derde, in dat dorpje. Zullen we eerst even die Beppetje? Ja. Beppetje Bep? Maar dat is er dan. Ja, Beppe komt er aan. We zijn koffie zetten en komt ze zo. Ja, koffietijd. Koffie. En wie binnen in Marm. En maak je maar eens even zien. Dit is al een inspirerende locatie voor zo'n kunstenaar. Zo neem ik het anders als scheld, denk ik. Dus heel veel inspiratievol. Ja, leven. Oh, dat lijkt het wel een barbecue. Dat is een kacheltje, dacht ik. Hey. Zullen we Skelte zijn opzichtje? Maar dan kunnen ze er even zitten. Dan En gezellig zitten. Ja, dan kunnen we even opwarmen. Ja, juist. Nou, we zullen even zien wat Skelte is. Nou, hoi. Daar weer we. Wat een mooie binnenkomst daar. Cool. Leuk. De stickermorgen. Dan plakt hem hierbij. Ja. Sure. Mijn expo in de ja. in Leeuwenbroek ben. Ja. Lab Insecta, dus dat is genetisch modificeren insectjes. Oh, Die is van een leuk. collectief lid van mij, van mijn stripcollectief. Ja. Ah, cool. Dus een foto's binnenkomst wist foto van wie ben bij Skelte. Ja. Nou, ik laat me leiden tot de ding, maar we hinnen. Nou ja, ik dacht zullen ik hier even zitten. Best. Maar dan kun je wel even naar je atelier zien. Oh, dat ben ik wel heel nieuwsgierig naar, ja. Nou ja, doen we dat. Best. Dat is echt een beetje een trip down memory lane. Ik schuif de zwurdensteer. Ja. Redpadspul. Ja, cool. En het schild. Het schild van echt een boek. Ja, van die boek. En dit was van het glasspel van Didi van Egersgaard. Ja. Oh, wat leuk, jong, dat het hier zo'n mooi plakje gekregen had. Dat is cool. Dat is de shield wel. Ja. Hier gebeurt het. Teken ik hem. Ja, hij krijgt wel foto's shit. Dat is gewoon heel bijzonder. Dat is dan, ja. Ja, nou, je bent al in sketches. Oh, je schetsen. Dus hier is die creatieve ruimte, zeg maar. Ja. Wow. Hier had ik de digitale opzet, dus je is ook Ja. slagmeid en je de... Hier echt de traditionele. Ja, dus echt allebei de hartstikke
dostek, zeg maar. Ja, dus ja. Ja. En dus zus ik toevallig dat ik van alles moet proberen meer van mijn post-apocalyptische project Zwalker. Ja. Dat ik hier naait was zo. Ik had een krijg subsidie om vragen naar Dorit. Voor dus naaihuis. Van het naaiproject, ja. Ja, dus jij dan dokken. Een pad leert onder 4 meter wetter. Post-apocalyptisch heen. Een takkomst van klimaatverandering. En hier een C van de plastic soep. De plastic soep. Die dan overal is met een gepantserde boot. Hier. Cool. Dus ja, dit is wel echt mijn favoriet. Ja. Ja, cool. Dus, en het zijn hele roege, snelle schetsen, omdat ik... ik in een logboek uitbeelden van iemand die Saganaam door dat gebied reist. En dan heel snel wat die shit alweer... Dus dat was echt schetsen? Ja, alsof het echt door hen dient, alsof je er echt bij bent. Ja. Alsof het echt is, dus zodat het heel dichtbij komt. Oh, wat een cool idee, joh. Ja. Ja, mooi, hè? En dit is weer... draagt een Saganaam. Ja, ik zie het. Herkent het wel gewoon, hè? Bijzonder. Post-apocalypse. Ja. Zullen we eens even zien waar we hier? Waar is dit? Wat is dit? Waar is dat? Waar dat? Was maar er flauw op haar gezicht. Waar smart flauw op het gezicht? Bist u dat? Dat bist u, en vlaggie? Je bent zaken om troosten. Hè? Oh, zaken kroepie aan, zaken verdrietig is. Dit is grappig, dit is zomaar in skel te zien tekeningen. Dat is overal, ja. En je bent zelf. Machtig, joh. Dat is Cool. hem. Nou, ik ben heel nieuwsgierig. Wie maakt maar eens even naar de trohinnen. Ja, we eens even door het boek heen en een beetje shit van... Eigenlijk het doel van jou is van de kop en dezelfde kant op. Ja. Wat is wel mooi, wat is net mooi. Ja, als je dan stoot er wel mee in, zodat bij die visie past. Ja, en dan kunnen we misschien... dan kun je toen weer verder, zeg maar. Ja, dat is wel Ja. heel leuk. Nou, alles wat ik echt zoen heb, dan ben ik al... Zeg maar, we zijn echt op een goede paard. Dus daar komen we zeker uit. Ja. Wie eens even zien? Ik kom zo weer bij hem bro. Ja, en dat klopt op zich wel, denk ik toch? Oh. We zitten even te zien hoe het eruit is, vlaggie. Ja. Ja, en dat kapje inderdaad en de snor. Maar die is er nou even aan. Oh, als je dan... Maar... Zie je hoe dik de fjouwerkant hier dat gaat? Ja, hij is wat langwerpiger. Verbaast me. En even dat ik het nog meer doen. Vlogje dus is vol verrassing. Vlogje dus is vol verrassingen, jongen. Ja. Maar Dat ik ook grappig had de vlagkamer en in een namen kregen had. Want ik neem nooit echt zo'n vlogje. Dat is echt wel de goed. Maar zo leuk dan had het ook iets blauwends of zo. Ja, het werkt dus wel zo, hè? Ja. Oké, maar ik ga oordeel dus hier de lieds, het haatsteek denk je. Dan hier de lieds en dan hier de grutte. Heel Ja. goed. Oh, zo, ja. Ja. En die bent verwisselbaar of zo eventueel, als dat het was. Ja. Maar de lieds is dan eerst na. Dus het flauw Het is flauw op het gezicht. Ik maak het even chillen. Het is echt saskottig. Flauw op het gezicht. En zaken zien squan niet helemaal vies worden binnen. En hier zeg ik dat Ildo zaken... Een troost. Een troost, ja. Mijn mem, ja. Mijn mem. Heel liefjes onzet, maar we kennen het. Ja, mooi man. Dit Is is wel een heel de mooi kern beeld. van het haatstick. Ja. Oké. Als je heel benieuwd. Nou, hier best je op een bank, hé. Oh, wauw, maar ze zijn shit. Misschien is die dus wel kleurje of verfje of zo. Oh, wauw. Wat zei ze dan? Alsjeblieft. Die is mooi. Ik is maar met vleren heel nou, hé. Ik is met vleren door de loft. Ze dit dus de kleur in? Verfje. Nou jongens, er komen al je keuzes van alle kanten hier. Prachtig. Ik vind het heel mooi dat ze zegt dat de zaken, denk ik. Zie je? Ja. Die hoort heel beter uit. Ja. Vind ik heel mooi. Ja. Echt dat broeders, wel dat er op zijn zus gepast. Vind ik heel mooi. Correct. Ja, Ja. Ja, prachtig. Door die is die batterij kijk wel wat leeg, want dat is uiteindelijk kijken wat er gebeurt. Ja, natuurlijk. dat misschien is wel net leuk. heel lang daarna. Nee, misschien wel leuk dat het batterij al wat leger is. Denk ik. Lietsdetail. We komen er wel. Ik vind het zo bijzonder om te zien dat ik iets schrijf, maar dat je dan echt er een beeldje maakt, hè? Ja. Het heel echt of zo. Ja, ik breng het al hebben, maar ik hoop dat het past bij die visie, want dat is altijd weer oors, hè. Dus, Ja, maar ik vind ik wel. Ja, zeker. Oké, laatste haatstuk. Tja. Goh, dat was heel wat werk verzet, Skelter. Ja, dat doe ik wel even niet ziek. De echt puzzelen. Soms zie ik echt heel lang van nee, maar. Is het echt vooral keuzes, maar het was net als, denk ik? Of? Ja, zeker. Ja. Ja, ik dacht echt heel vaak van nee, dan die dag maar net. Dan was kiezen, hè? En dit. Die heel wat kiezen soms van ja, als derde liedzaal. Dan kun je dat... Soms zie ik een idee van een liedje.
Maar als ik een bepaalde als grutte word, dan koelt die net meer als Nee, iets. Snap nee, je? dat Dus bedoel dat ik, zit ik ja. heel wat... Ja, dat is echt ziekje. Die vind ik dan echt... Ja. Van ons zicht is heel... Ja, maar dat zijn dus ook een roege skets natuurlijk. Ja. Ja, Ja. Ja. dit wie gewoon echt gauw van, het gaat om het idee. Op het idee, ja. Maar ik ga de introductieskets van het gezicht echt maken digitaal. Oeh. Dus ook is er een Shin of sterke gezicht. En ik, Ja, dat zou ik wel leuk vinden. Ja. Oh, maar ik die nog chilletten. Dus, Chits, vlagcamera, zaken, had ze de poes. maar hier, hey, dus vloggie hoe die echt wordt. Ja, De ja. wie een soort pre-versie. Ja. Meer als het Pixar cameraatje dat de Ja, dit is volle weer echt een Ja. ja, mooi. Ja. En leuk met het hoedje, hè? Dat maakt het gewoon. Ja, cool. Jeske. Machtig. Kijk dan de eerste. Wat ben... Oh, is het mooi een kleur in West? Wauw, cool man. Wat gis meidje? Denk wat van mij. Iets van mij. Oh, dat vind ik leuk. Maar het is maar een mooie verrassing voor me. Maar ben net. Nee, ik zie net. Ik doe de eigen dicht. Kleuren met een goed. Kleedjes zoals. Kleedsoors, Een bijke. stickers, Ja. Friese vlagprint, squam, Ja. knibbels, Ja, machtig. bijken, ja, blommen. Oh, hier ja, Friese vlagprint. Oh, wat Ja. cool. En stickertje hierop. Ja, dino sticker ik weer. En Ja. dan horen, weet ik veel wat. Zo komt het echt al leven met kleur, hè? Cool. Ja, Ja, heel cool. introducties. Dit Berry. Ildau. Zaken, Chits, Jelke, Vloggie, Jiske, Rolf-Jan en Jarlem. Cool. Nou, van mij ben we er wel uit, denk ik, hè? Think Attack. Ja. Doe ik eens verder. Ik leert naar die reacties ik op alles. Ja, nou, ik ben echt heel erg Wat enthousiast. er En, zelf altijd denken. nou, het is ook leuk om dan zeg maar, die verhalen echt levend Ja, te sharen. Of zo. Het snap wordt echt, ik. het wordt echt een leven en zo, dus dat is wel leuk. Hè? Ja. Zal ik die tillen? Zal ik hem tillen? Ja. Nou jongens, wat een mooie tekening net, jullie. Echt geweldig mooi. Nou, ik zei gewoon heel bijzonder om te zien dat die verhaal echt te leven komt. Heel bijzonder. Ja, leuk. Wel, toen had ik een pad opskroon. Ja, Skelte hier had ze tekenen, hè? Dat is toch grappig? Kan Skelte goed kleuren? Is dat hotse? Nee, dat is net hot, dat is orenpoes. Waar zit die? Dat weet ik net. Wat vies toen mooi namen? Ik weet het echt net. Ja, wij zullen op naar Hoers en weer een tieren productieve mannen en heel wat tevreden. Op naar Broeksterwaard. En het is tijd voor zwemles. We zullen Famke ophellen en dan gaan we op naar zwemles. En wilst die Famkes aan zwemles hebben, ken ik mooi met de teksten van Lier Dwanen. Dus ik kan alleen per tekstjes om je jellen hoe dat in zijn werk gaat, hoe dat eruit ziet. Maar eerst dus Famke ophellen, richting bedaard, zwemles. Gaan we er weer in vooral, ja? Mooi. Oh, ik ga hem heel mooi deel zetten, maar het gaat wat mis. Poging 2. In mijn varhouden wordt het beter, jongens. Dus hier. Zo. Steenbleeuwen. De vrouwen ben te zwemmen, dus die had 3 keer die zwemles. Kan ik mooi nog even terug in tekst heen, want morgen is het Safir Lied 2024 in de neus geworden. En ik zal een soort van vliegende kiep presentator wezen. Fappe van der Veen doet de hoofdpresentatie en Willem Waardpiek die zit in de green room. En ik ben een beetje overal en nergens, dus vliegende kiep op die manier. Nou ja, en ik dacht het is misschien van Jem wel leuk om te zien van, nou, hoe zit straks? Nou, ik heb al je kaartjes. Dekking dit opplakken. En je zit bijvoorbeeld in 19:30 instart Ian Lieder. Nou, dan komt er een filmpje, dus een instart van een filmpje. Daarna zit er optreden Melissa Pander. Daarna zit er welkom toch Chits en Fappe, Willem en Claire van Skekeling. Dan om jongetje 34 in de camera op Chits. Nou, en dan zit je bijvoorbeeld Chits. Dan zeg ik, goeie jong, een terug applaus van Melissa Pander en band. Maar het winderlied van 2023. We zullen ze letter dit jong nog wel weer waarom. Nou, ik zeg wel, ik kan een beetje sap praten, een beetje weer waarom zien. Dus dat is wel heel mooi. Daarvoor ben die kaartjes, hè. De teksten leer ik wel zo vol mogelijk uit mijn hollen. Maar ja, het is ook wat spontaan hier en daar. Zeker ook wat bisezen en wat minder sezen. Maar krijgt hoe het dan soms ook rint. Er zitten een paar interviewtjes in. Dus ja, dat is altijd maar de vraag hoe en wat. En die interviews zitten vaak in zodat er op het podium wisselen worden in met decorstikken en instrumenten en dat soort dingen. Nou, dan zit er een applaus. Dan zit er een stukje tekst voor Fappen. En dan weer een stukje tekst van mij. Hierachter backstage wacht je de finalisten op haar moment hier op het podium. Willem de Vries is daar ook en vangt ze joen op in haar optreden. Hoe is de stemming daar, Willem? Hing het er een soort spanning in de lucht? Nou ja, dan vreeg ik echt aan Willem van, hey, hoe is het daar? En hing het er een beetje spanning in de lucht? Nou, en dan neemt Willem het oor. En nou ja, dan is het eerste bladzijde roen. Ging die achter ons trekken en dan gaan we zo terug naar de tweede.
Nou ja, Sassenwat zit tussen dus inderdaad wat filmpjes. Ik nog het filmpje dat ik bij de zangcoach West ben. Daar ga ik lessen in West. Dat filmpje komt hier ook in. En ik ben lessen bij Deputaire Eke West, Eke Volkets. Dat filmpje zit er nog in verwerken, dus die we dan instart, zeg maar als opvulling, als even iets oors, even wat oors. En voor de rest is het eigenlijk heel tijd een speeltje tussen Foppe, Mie en Willem. En natuurlijk de artiesten die het optreden. En ja, dan is de vraag waar we de grote winnaar van lied 2024 wie zal het zien. Ik zal even teksten niet studeren en dan aas de vrouw weer op hebben. Nou, de teksten zitten er aardig in. Ik zal naar de vrouw hier maar altijd de laatste 4 minuten nemen zien. Vind ik wel heel nieuwsgierig om te zien wat ze leert. Dat gaat best wel vlot trouwens. Ik merk echt dat ze in een peerles en tiert al heel wat leert. Dus vind ik wel leuk om even te zien. Daarna is het nog juist. En ik had Ilda beloofd dat we nog even schildering in zien. Natuurlijk een prachtige voorbeeld van Skelters in Heid kregen. Prachtig keuswerk. En dat moet natuurlijk even op schilderen worden. Dus ja, ik ga hier de vrouw op. En aas lekker schilderen met Ilda. Binnen thuis. En we hier een hele mooie, of doe eigenlijk, hè? Hier is een hele mooie voel gekregen, hè? Mami, ik ben druk bezig. Oh, wie stond ver? Maak ik wat ruimte voor die meidje? Ja. Wat voor kleuren gost me aan? Dit is pink en dan roze. Deze en roze. Wat mooi, hè? Sponsje is pink. Die is wel handig, hè? Yes. Hoe is zwemles? Ja, heel goed. Moest ik weer door de ring doeken? Ja. Cool, hoe gaat dat? Zeg cool. Echt vet cool, ja. Dit is wel heel cool maken. En dan heb ik nog 2 eetjes. Heb ik toch misschien qua aan eetjes erop plakken als het kleer is. Ja. Volgens zit ik eetjes, toch? Eetje. Maar dan die helft van het krijgen was hetzelfde. Dit is in eetjes. Oh, je had wel eetjes. Hoeven we dan net mee te meidje? Is ik een blauw bijker? Ja, met me. Wacht. Als dit nou die patje is, dan kun je dan blauw wijkjes altijd in. Die was erin, hè? Zo. Ja. Kissen En dan zei ze, ik pak maar die en Ilda. Nee, er was meer in. Nou, zou het anders net verder, toch? Is het Sabine? Is het zo'n steen, jongen? Toch, het is goed wel. Als meer cool. Mooie stipjes. Wow. Ik hoor vlindervleugels. Ik heb ook groene streepjes en blauwe stipjes. Wat vies daarvan? Ja. Ik dacht dat ik een blauw diamant. Maar een beetje red zit ik. Tip. Deze dip. Wauw. Kom. Mag ik nog even droog, meidje? Zo. Ik maak nou nog als je het deze. Best. Ik denk een blauw neusje. Ja. Dat denk ik wel. Ga ik het goed hier, maar de streepjes en de stipjes trouwens? Dus tevreden? Ja. Gelukkig. Even kleur. Zie je een mooi blauw stukje? Maar eens even chillen. Dat is wel heel mooi makkers. Wauw, wat vind je ervan, Poes? Vind je het zo mooi? Hé? Ik heb heel zo mooi schilderen. Wauw, het is echt een keuswerk. Wauw. Nou, Ildo die schildert nog mooi even terug. Ik zal beginnen met eten, want de zaken met Joen ik trainen. Dus als maar weer het, ga ik je zin in. En nou, zat je hem zien van nu het hebben leven. Het was een innoverende dag. We zijn bij Skelterwest. En wat is dat machtig mooi om te zien hoe zo'n proces werkt. En hoe het mijn boek, het boek over zaken en zijn wondereiland te leven komt. Maar prachtige tekening van Skelt. En ja, ik ga nog die en zin in het eindresultaat. En dan los is kwam. Van ons succes. Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon omheen via het net de chill te downloaden voor die tablet of telefoon. En night zit voor. Hey hoi.